Belangrijk dat jongeren een goede rondleiding krijgen, zodat ze ook weten dat dit ook metaalbewerking is en dat ze misschien eventueel overtuigd worden om ook in deze genre te gaan. Ik heb 4 jaar geleden MBO 3 afgerond en dat vond ik echt een geweldige tijd vanwege dat je verdient, je werkt, je leert en dat terwijl je theoretisch praktijk kunt toepassen, theoretisch kunt toepassen, allemaal in de techniek.